Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom beste kijkers van Omroep ZVL bij een nieuwe Aan Tafel. We zijn deze keer bij de Bed and Breakfast de Zeeuwse Stee in Kloosterzande. En bij mij aan tafel 2 gasten. Zouden jullie jezelf even kort kunnen voorstellen aan onze kijkers? Dat is prima. Ik ben Diane de Mul en mijn relatie met de fanfare is dat ik de partner ben van de voorzitter. En u? En ik ben Brigitte Platjouw-Steins. Ik ben sinds een half jaar spelend lid bij de fanfare. En ik heb al heel lang binding met de fanfare, omdat mijn man daar ook in speelt. Ja, allebei lid van de fanfare in Lamswaarde. En jullie zijn nu bezig met iets heel bijzonders, huiskamerconcerten. Zouden jullie daar iets meer over kunnen vertellen? Ja, dat kan. De fanfare Vrijheid Eendracht bestond 125 jaar. En de leden vonden dat er wel eens iets bijzonders georganiseerd mocht worden in plaats van dat ze zelf zouden spelen. Nu had Johan een keer de huiskamerconcerten in Katzand bezocht. En het bestuur vond dat wel een heel leuk idee. En Linda heeft daar de kar getrokken. En wij zijn daarbij aangesloten. Wij zijn aangesloten. En we dachten, nou, dat is een eenmalige gebeurtenis. Maar het was een groot succes. Het was een fantastisch feest. En nu bestaat de fanfare 130 jaar inmiddels. Dus we hebben dat als aanleiding gezien om het nogmaals te organiseren. Oh, prachtig. Ja. En het organiseren van zo'n huiskamerconcert, waar begin je dan eigenlijk? Want het is niet 1 huiskamer in Lamswaarde, het zijn er wel echt al een paar, hè? Ja, we hebben 14 locaties en op al die locaties spelen dus hele diverse groepen. Van dans, dichters, allerlei soorten muziek. En je gaat dan op zoek naar allerlei mensen die mee willen werken daaraan. En we hebben altijd heel veel succes eigenlijk, want er zijn weer een heleboel aanmeldingen. En ik wil graag iets vertellen over, als dat mag, over de dansact. Oh, we hebben ook dans, dus het is niet alleen muziek, maar ook andere dingen. De dansgroep Hava Nagila, dat is de demonstratiegroep, die komt bij ons optreden. En dat is echt, die door middel van dans en muziek beelden zij een verhaal uit. En dat is heel boeiend om te zien. Ja, en dat is ook de eerste keer dat er zo'n dansvoorstelling plaatsvindt tijdens die huiskamerconcerten. Nee, de eerste keer hadden we ook dans erbij. We hebben altijd dans, dicht en muziek. Allerlei soorten muziek. Ja. Dus, En daarnaast hebben we dan dichters. Dat is ook een bijzonder leuke aanvulling. En we hebben Jorien Brugmans uit Terneuzen, een beeldend kunstenaar en dichteres. En haar thema is thuis. Ja. En dat past eigenlijk wel heel erg bij de huiskamerconcerten. En daar vertelt ze over. En dan hebben we onze stadsdichter Willem de Geus. Die komt ook. En die heeft zelf een theater, Le Petit Bohème. Ja. Dus die dicht, maar die doet eigenlijk het ook voorstellen. Hè. Die maakt er ook een voorstelling van. Ja. Achter 14 locaties, dan ben ik ook benieuwd. Het is echt bij mensen thuis in de huiskamer op Lamswaarde. Ja. Is het dan moeilijk om mensen te vinden die bereid zijn om een huiskamer ter beschikking te stellen? Nee, we hebben daar echt... we zijn zo enthousiast over alle mensen die zich hebben aangemeld. We hebben prachtige locaties. We hebben bij mensen thuis in de huiskamer of in de tuin, als het mooi weer is. We hebben gastlocaties, zeg maar, in nieuwe woningen. Maar we hebben ook voor in Lamswaarde hele bijzondere historische panden. We treden op in 2 horecagelegenheden, in het dorpshuis en in de kerk. In de kerk. Daar hebben we een koor. Ja, en dus die locaties. Nou, en we zijn natuurlijk heel blij dat zoveel enthousiaste gastgezinnen ons willen welkom heten. Want je stelt toch maar even je kamer, je huis open voor andere mensen. Ja. Als ik het zo hoor, is het dus niet alleen een feestje van de fanfare, maar eigenlijk van heel het dorp. Zo zie ik het wel. Het is een feestje van heel het dorp, maar ook eigenlijk mensen van ver naar buiten komen. Ja. We hebben vorig jaar ook mensen ontmoet uit heel Zeeuws-Vlaanderen die toen naar Lamswaarde kwamen. Ja. Ook mensen zelfs van de andere kant van het water. Ja. Hè? We hebben nou zelfs ook 1 groep van de andere kant van het water. En dat is een mandolinegroep
En die spelen dus 5 mandolinesspelers, een mandola en een gitaar. Dus dat is muziek die je niet zo heel snel in onze streek hoort. Maar als je iets speciaals wil zien, is het wel de moeite om daar ook naar te gaan kijken. Dat wil ik zeggen, want ik kan me niet herinneren dat er zo'n groep heeft opgetreden hier in de buurt. Nee, ik ook niet. Nee. Ik heb het zelf al meer gezien, maar niet in onze regio, zeg maar. Dat is echt wel bijzonder. Jullie hebben dus echt wel een heel breed gevarieerd programma Heel samengesteld. divers. Er zijn er nog echt muzikanten, dichters? We hebben ook blaasgroepen. We hebben Saxwork, dat is een ensemble dat vloeit voort uit de Zeeuwse Muziekschool. We hebben de New Rebels, dat is een saxkwartet. En dat is eigenlijk voortgekomen uit Toonbeeld, dat is in Terneuzen. Dan hebben we het blaasensemble van de Vliegende Hollander uit Terneuzen. En dat zijn 10 mensen. En dat is hout- en koperblazers met de contrabas. Dus dat is het blazersgedeelte. Dus dat is heel speciaal. Ja. En eigenlijk hebben we ook nog zelfs 2 groepen die speciaal voor dit evenement zelf liedjes hebben geschreven en zelf muziek hebben gemaakt. En dat is het Trio Bik. Die gaan voor de allereerste keer optreden met zelfgemaakte liedjes. Vorige editie hadden we dan ook al de Lamps Value Project. Die hebben vorige keer ook speciaal voor dit evenement liedjes geschreven. En dat doen ze nu weer. Dan hebben we ook nog Franse 2 mannen, die zingen Franse chansons. Gerard en André, met een accordeon en gitaar, ook vast ontzettend mooi. En dan hebben we in de kerk een koor en dat heet Gabbiani en die zingen a cappella. Prachtig. Ja, dat is onvoorstelbaar mooi. Dat was echt een verrassing. Zo, dat is inderdaad een heel uitgebreid programma. We zijn er nog niet, hè. We hebben dan nog de klezmer, jazz en brass. Dus we hebben de klezmer band en dat heet Mein Shuttle Sas. Dat betekent mijn kleine stadje Sas. En die spelen voornamelijk klezmermuziek en dat heeft zijn oorsprong in Oost-Europa. En dan hebben we Sonny B en Jazz 3. En we hebben Jazz Specs, dat is allemaal traditionele jazz standaardmuziek en bossa nova's. En dan de Bierkai Brass, dat is dan een koperquintet en met drums. En die spelen heerlijke, lichte, swingende muziek. Dus, ik neem aan ook dat ze niet allemaal tegelijk spelen, toch? Dat er echt, of hoe werkt dat dan met de huiskamers? Het is zo, wij hebben eigenlijk 2 groepen. De ene groep van de mensen die optreden, die spelen elk uur, dus 2:30, 2:30, 3:30. En de andere helft die speelt om 2 uur, 3 uur, 4 uur. En ze spelen dan 20 minuutjes. Dus de eerste groep begint om 1:30, spelen 20 minuutjes. Dan hebben de mensen die komen 10 minuten de tijd om te verhuizen naar een andere locatie. Om daar dan te gaan luisteren, want de muzikanten blijven allemaal zitten op de plaats waar ze zijn. En de bezoekers die kunnen van het ene huis naar het andere huis dan verplaatsen. Dus je kunt in totaal eigenlijk 6 optredens zien. En je kunt ook vooraf dus bepalen wat je wil gaan zien. Want wij hebben ook een boekje. En in dat boekje staat een plattegrond. Daar staan ook alle locaties in. En alle performers stellen zich ook voor in dat boekje. En aan de hand van het boekje, dat je gratis kunt ophalen, kun je dan precies kijken wat je route bepalen. Wat wil ik graag gaan zien? Wil ik iets gaan zien wat ik al ken? Of wil ik eens iets gaan zien wat ik nog nooit heb gezien? Inderdaad. Dus, dat is wel heel bijzonder eigenlijk. En we hebben ook echt historische panden. We hebben ook echt bijzondere locaties. Net als het voormalige zusterhuis noemen wij dat dan. Dat is in de Achterstraat en dat is een complex dat is zo gebouwd. En dit was vroeger het meisjesschool. Dan was dit de kleuterschool en hier was het zusterhuis. En in dat zusterhuis was ook boven een klein kapelletje. En dat huis dat is nu van een particulieren. En die zijn dat ook aan het verbouwen. Maar dat is ook zo historisch bijzonder. En we hebben het huis van vroeger dokter De Waal. En daar zijn wij geweest en daar zijn we ook zo hartelijk ontvangen. Maar dan zie je allemaal die
ornamenten. Ja, en, die Echt een beetje de geschiedenis ook Echt van de ons geschiedenis van ja. zo'n huis ook. Ja. Ja. We hebben de smederij. Ja, Dus, precies. dus ook in de smederij. En daar is ook echt nog zo'n smidsvuur aanwezig. Ja. En dat hadden we de vorige keer aan gedaan. Alleen de mannen die daar moesten spelen, die Kregen vonden het het wel een beetje, Een beetje warm geblazen. een Ja. beetje warm. Maar dat gaf wel. En die hadden we als huiskamer ingericht. Een gedeelte daarvan. Met een paar Persische tapijten en zo. Dat was, was ook En een daarnaast, succes. naast de historische panden, hebben we natuurlijk ook locaties. Dus we hebben ook modernere huizen, bijvoorbeeld met een prachtige veranda eraan. Of met ook wel hele mooie uitzichten. Ja. Dus om daar naartoe te gaan en daar te mogen spelen. Ja, we waren bij is ook iemand heel en die mooi. heeft in de tuin een mooie grote serre. En dan kijk je zo op de kerk en op de molen. En bij de molen wordt ook opgetreden. Want Ja. er is ook zo'n huis, een oud huis dan, met een molen in de tuin. En dat zijn prachtig. allemaal prachtige Want eigenlijk naast locaties. unieke acts hebben jullie dus ook echt unieke locaties dan Ja, op Planswaarde. precies. Wat het echt wel een Hele complete diverse totaalbeleving maakt. En hele Ja. diverse locaties. Maar die, alle locaties hebben wel alle hun locaties eigen zijn sfeer. Ja, precies. Nu ben ik toch ook nog een beetje nieuwsgierig naar één act. Daar hadden we het in de voorbespreking al kort over met een klaversymbol. Ja, het is geen echte klaversymbol, maar wij hebben er is een blokfluitduo. Die spelen op diverse blokfluiten en die worden dan begeleid door een spinet. En een spinet, dat is eigenlijk een kleine klaversymbol. Ja. En dat is eigenlijk, dat heeft een hele speciale klank. En dat hoor je vooral in middeleeuwse muziek. Ja, de barok. Dus dat is ook zo'n act. Zijn ook een instrument wat je niet zo heel snel ziet. Hè? Ja. Natuurlijk in onze regio hoor je snel al blaasmuziek. Want we hebben heel veel fanfares, harmonies, ook jazzmuziek. Dat hoor je wel meer. Maar dit is ook een van die acts die toch wel... wil je iets bijzonders horen, dan is dit de kans. En wij zijn ook wel verrast door het enthousiasme van de performers zelf om te komen optreden. Dat ze ook heel spontaan en dat ook heel leuk vinden om te komen. Ja, ze hebben er heel veel zin in. Ze hebben er echt heel veel zin in en dat sturen ze ons ook. We kijken er al naar uit. Ja. En, de gastgezinnen zijn ook ontzettend gastvrij. Tuinen worden allemaal in orde gemaakt. Tuinier is al besteld. Precies, dat soort dingen hoor je dan van, en dat gaan we dat allemaal wegdoen. En dat moet allemaal in orde zijn. En ik bedoel, die zien er allemaal heel erg naar uit. En dat is ook wel heel leuk. Daar word je ook heel enthousiast van bij het organiseren. Wij raken dan ook erg enthousiast. Nou, dat geloof ik wel. En net zoals van de fanfare, jullie zijn al heel erg betrokken eigenlijk. En het is eigenlijk een feestje ook van de fanfare wat ze organiseren. Hoeveel vrijwilligers zitten daar dan nu bij in de organisatie van dit? Eigenlijk de inzet van alle leden van de fanfare, die helpen wel mee. Is het niet met het een, dan is het wel met het ander. We hebben op sommige plaatsen een toezichthouder nodig. En die komen van hun. En met de bouwploeg, er moeten stoelen uitgebracht worden. Van tevoren moet er ook van alles opgebouwd worden. Flyers rondbrengen. Ik bedoel, en dan ben ik ook gelijk een beetje nieuwsgierig. In het jubileumjaar van de fanfare, wat gaan jullie dan nog meer doen? Dat weet ik niet direct. Dit jaar dit is wel even een... Toen het 125 jaar was, toen waren er eigenlijk heel veel activiteiten georganiseerd. Maar voor het 130 jubileum doen we eigenlijk alleen de huiskamerconcerten nu. En dan de gewone concerten die altijd zijn. Omdat het al heel erg druk was met allerlei andere activiteiten. Ook het begeleiden van muzikanten die bij het NTO gaan helpen. Dat soort dingen. Dus er zijn al heel veel andere activiteiten. Dat is het nieuwe talentorkest. Ja, het talentorkest. Dus daar zijn ook mensen voor nodig om die te begeleiden natuurlijk. Dat is eigenlijk voor nieuwe muzikanten die ook weer bij de fanfare willen aansluiten eigenlijk. Precies. Dus omdat het al een vrij druk jaar was, hebben ze besloten om alleen deze hele leuke huiskamerconcertactiviteit te doen. Maar die is dan ook wel erg feestelijk. Precies, en dan gewoon met grote knal erin te gaan. Ja, precies. En ook even, want jullie hebben echt zo'n gevarieerd programma. Misschien al inderdaad, we hebben dat al genoemd, een beetje jazz, wat hier wel iets meer voorkomt. Maar ook artiesten, acts,
theater wat hier eigenlijk bijna niet voorkomt. Hoe begin je dan met dat samenstellen? Is dat met iemand die begint te googlen of iemand die kent iemand via? Nou, eigenlijk gaat alles gaat eigenlijk via onze eigen contacten en kennissen. Ja. We hebben ook dit jaar dan voor het eerst een meme-speler erbij. Ja. En die kun je tegenkomen. Oké. Die zit niet op in een specifieke huiskamer, maar die doet korte dingetjes op straat. Dus als de mensen van het ene naar het andere concert verplaatsen, dan kunnen ze de meme-speler tegenkomen. En ja, daar lopen wij dan toevallig tegenaan. Ja, ik heb die een keer op zien treden en dan proberen wij die te benaderen. En een aantal groepjes ken ik dan. We hebben allemaal een beetje onze contacten. Ja. En die zetten wij dan uit in ieder geval. Ja. En de ene kent die en de andere kent die. En als je die dan benadert, de ene keer kan het wel, de andere keer kan het niet. Ja. En die benaderen we dan zo. We hebben niet moeten koekelen. Nee, we hebben niet moeten zoeken. Nee. Het ging echt heel organisch eigenlijk dan. Ja, we hebben 18. We hebben er in totaal 18. Ja. Dus op een paar locaties treden er 2 op. Echt wel prachtig om te horen dat heel Lamswaarde gewoon wordt omgetoverd tot één groot festival eigenlijk. Ja, de saamhorigheid en de gemeenschapszin is erg groot. En dat is heel belangrijk voor zoiets, denk ik. Ik denk ook dat onze kijkers thuis ook heel enthousiast zijn geworden over de huiskamerconcerten in Lamswaarde. Zondag 18 mei 2025 vanaf 1:30 is Lamswaarde the place to be. En moeten kaarten worden besteld? Of kan iedereen gewoon de vrij op afkomen? Gratis. Het evenement is gratis. Ja. Dus iedereen kan gewoon bij een huiskamer. Daar hangt dan ook de vlag van Lamswaarde uit. En er staat een bordje bij van wie er op welke tijd optreedt. Dan kun je gewoon naar binnen lopen. Je kan om 1:30 kun je al een programmaboekje ophalen. En je kan het ook downloaden via de site. Wat straks allemaal in beeld komt. Dus dan kun je ook vooraf al kijken welke acts je wil zien. Precies, even het programma al maken. Kun je zelf al een programma maken en je kan zelf een boekje ophalen. En dan kun je vrij overal binnenlopen. Wij zijn wel door fondsen, het VSB-fonds, zijn wij gesponsord. En de buurtfonds van de Postcode Loterij. En dan hebben we nog sponsoren. En we hebben op elke locatie wel een collectebus staan. Ja, dat is logisch. Of voor de vrijwillige bijdrage. Ja. Precies, maar wat geweldig zeg. Nou, beste kijkers, ik denk dat u nu al overtuigd bent om op 18 mei naar Lamswaarde te komen. Net na de lunch begint het feestje. En ik ga er in ieder geval naartoe. Ik ben enthousiast en ik hoop jullie ook. En dan wil ik jullie graag bedanken voor het aanschuiven. En beste kijkers, dank u wel weer om te kijken. Tot de volgende keer.